De actie is nodig om de emancipatie in Nuusmierskip nog altijd achterblijft, zo zei de actiegroep. Want hoe vaak hoor je bijvoorbeeld niet, ik heb een papadag. Mamadag, dat hoor je nooit. Dat hoor je nooit. Nee, ik heb een papadag vandaag. De Dolomina's hebben net van niet Joert kiezen, want het is Joert de dag van de arbeid. En dat betekent dat Licagier in Brandgem op tretje in oren plakken in Friesland de stoombeelden onkleid worden zullen. Daarmee willen de Dolomina's zien laten dat de arbeid die een vrouw die meestens net zoen waard. Dat de mannen destijds, en nu ook nog vaak, dat kunnen doen wat ze doen, maar dat de vrouwen niet gezien worden. Ik kan me voorstellen dat de tijd ook wel een beetje verloren is. Nou, dat is dus niet zo. Wat vind je van de actie? Ik vind het wel mooi. Dat er nog likken ze rechten van vrouwen en mannen binnen? Nou, dat ja, wel zo. Dat mannen en vrouwen nog heel tijd geen lieke rechten hebben, blijkt nevens de actiegroep bijgelijks uit het tal huiskus van vrouwen op bijgelijks het bevrijdingsfestival. Terwijl je allemaal van die plaskruisen voor mannen hebt op festivals en zo. En wij vrouwen moeten in lange rijen staan. Dat alleen al. Het is zo zichtbaar. Nevens de organisatie van het bevrijdingsfestival Friesland is dat liek wel eens net weer. Er binnen nevens harden liekevolle huiskus van mannen als van vrouwen. We zijn klaar. En nou maar kijken of mensen het ook snappen. Nou ja, dat kan niet anders. Maar ook dat ze er wat mee doen. Ja. De poppenactie is onderdeel van een landelijk protest van de Dolomina's. En in orensterren in Nederland binnen sokkenbeelden onder handen namen.